Ik heb een apparaat gekocht en daar heb ik zo mijn twijfels over of dat wel goed gaat. Of dat echt zo gaat als ik wil. Dus ik hou de verpakking een beetje heel. Misschien moet ik hem terugsturen. Komt nog een verpakking uit. En die doos is open geweest. Er zit een zegel op. Dus ze hebben hem een keer geprobeerd. Het is een zuiger. Een vacuümzuiger. En een super deluxe. Super deluxe. Het gaat de andere kant uit. Wat is dit? Hier zit nog een plastic in. Het gaat hier uit. Oh, wacht even. Ik heb nog een soort ring. Zo, kijk. En het lampje brandt. Hoe kan dat? En dit, wat is dit? Heb ik een handleiding? Dat zie ik niet erg. Het moet vanzelf spreken. Vanzelfsprekend spreken. Nou, dit is even pakken. Even hierbij. Nou, moeten we dat even begrijpen wat dat gedoet. Komt hier, druk ik op een knop en daar gebeurt wat. En wat dit nou is... Nou, we gaan eens een proefje draaien. De gewone zuigers, die zuigen vooral op glas. Maar op hout gaat het je meestal niet lukken. Of je moet heel erg glad laminaat hebben... Nou zit de batterij er weer in. Ik kan... Ja, hij zit vast. En druk op die knop en hij zit weer los. Als ik nou... Nou zit hij vast. Zie je? En dat is gewoon geverfd hout. En waar heb ik dit ding nou voor? Dat wil ik gebruiken voor deuren. Als ik een voordeur heb en die moet eruit en erin, heb je nergens houvast aan. Er zit glas in en ja, ik kan hooguit in de brievenbus grijpen, maar erg veel houvast heb je niet. Daar wil ik dit voor gebruiken. Ik denk dat dit een reserverand is. En dit is wel heel mooi opgeborgen, dus dit bewaar ik. Misschien maak ik er een kistje voor waar dit weer in gaat. Ja. En dat kistje moet net zo groot worden als deze doos. Oh, hier staat de handleiding op. Wacht even. Glas kan je tot 170 kilo. Dus, dat kan flink. En bij hout, 100 kilo. Nou, dat is genoeg voor... Ja, nee, dat gaat hem worden, deze. Kijk. En dit is natuurlijk wel fantastisch. En dit ding gaat er zo in. Dus ik ga een kist maken waar dit in past. Kijk, even los. Ja. En dan gaat dit in. Kijk. Dat is fantastisch. Waar laten we dit nou? Ja. En hoe krijg ik hem er nou weer uit? Leuk, maar... Ik moet hier wel met... mijn vinger achter kunnen stoppen om hem er weer uit te kunnen krijgen. Nou, en dan hebben we nog van dit soort spul, maar dat zit er dan aan de onderkant. Kostte niet niks, zo'n 300 euro. Maar ja, je rug is ook wat waard.
Nou, ik maak hier ook nog één. Dat is misschien wel eens nodig. Kijk. Ja, oké. Okay. Andere ding. Kijk. Nou, vier plankjes, gleufje erin, de dikte van een triplex. En de ene kant kan die er zo in. Die wel. Dus echt een beetje schuiven. Zo. Nou, als je er nou niet in wil, dan weet ik het niet meer. Doet hij het. En zal ik dit eraf halen en dan lijm ik hier een randje dat ik zo eraf kan halen. Zo, kan ik hem er zo uit halen.